Viskoekjes kun je heel erg veel kanten op. Je kunt het serveren als voorgerecht, als lunch of als hoofdgerecht. Je begint met het maken van de aardappuree en dan heb je eigenlijk al het meeste werk gedaan. Dan gaat daar een fijn gesneden lenteui bij, een rode peper, citroensap, breng nog smaak met peper en zout. En vervolgens meng je alles goed door met je handen. Ja. Zorg ervoor dat er niet te grote stukken aardappel meer in zitten. Vervolgens draai je daar eigenlijk een balletje van. Die duw je plat. De zijkanten druk je goed aan, zodat er geen scheuren meer ontstaan. Dan haal je het koekje door het bloem. Vervolgens door losgeklopt ei. En paneermeel. Dat zorgt voor een mooie krokante korst. Vervolgens verhit je zonnebloemolie in de koekenpan. En daarin bak je dan de viskoekjes aan weerszijden goudbruin. Ongeveer 2 à 3 minuten heb je daarvoor nodig. Doe ook de zijkanten en serveer dit met chilisaus en een lichte salade.